Beste kijkers, het is vrijdagmiddag 28 januari rond de klok van bijna 16:30. Hoog tijd om samen even te kijken naar de realtime dag- en weekkaart van de AEX en zometeen ook van de DAX. Laat ik met de AEX beginnen. Links de dagkaart. Daar zien we een mooi proces van lagere toppen, lagere bodems onder een rap dalende SMA-lijn. Kortom, de beer aan het zet. De trend is neerwaarts gericht. Maar tegelijkertijd zien we ook in de afgelopen paar dagen dat er geprobeerd wordt om steeds maar weer op te veren vanaf de 735 passage. En dat zou je dan heel voorzichtig wat bodemvorming kunnen gaan noemen. Als opmaat voor een redelijke rebound, een countertrendbeweging, een opleving in de downtrend, die mag aanhouden tot misschien wel 772, de bovenste FIBO-lijn. Daar toppen, of zelfs ietsje hoger tot aan de SMA-lijn die per dag een paar puntjes zakt en nu zo rond 7,86 in het veld ligt. Daar toppen, dat zal de downtrend valideren. Met andere woorden, opnieuw een lagere top. En dat zal de beer weer aansporen om lagere koersen op het scherm te toveren. Aan de andere kant is het zo, gelet op de stand van de swingteller en de DBS-indicator, dat er ook pogingen gedaan worden om te rebounden, zoals gezegd. Alleen het gaat niet van harte, het gaat moeizaam. Maandag maar eens kijken of we met echt witte candles, overtuigende witte candles, boven 7,35 en dan prikken in de FIBO-grid, dat zou een prima beeld zijn. Op de weekkaart. Een uitermate precaire situatie voor de bulls. Ik heb eerder gewezen op de contouren van het hoofd-schouderpatroon met de necklijn, de stippenlijn die ingetekend is op ongeveer 7,50. Daar zijn we nu ondergedoken met als laatste vangnet de SMI, de Simple Moving Average lijn, die nu zo'n beetje rond 7,40 in het veld schommelt. Gaan we breken of niet? Dat is natuurlijk voor de komende week de hamvraag. De indicatoren sturen aan op een negatieve overgangsfase. En de bulls die kunnen dat slechts en alleen afwenden als zij komende week met een witte candle terugkomen. Wit op de SMA-lijn. Sterker nog, dat geeft dan wellicht weer nieuwe anticiperende koopkansen. Dus het is echt erop of eronder voor de bulls. Volgende week moet blijken wat de spelers gaan doen. Of een trendbreuk of voorzichtig weer een poging om de trend nieuw leven in te blazen. Dat zal het motto zijn voor komende week. Gaan we door naar de DAX. Op dit moment 1,7 ook in de min. En we zien op de dagkaart dezelfde wispelturigheid als bij de AEX. Pogingen om te rebounden met een verschillende mix standen, met verschillende standen bij de indicatoren. Voorzichtig pullback, voorzichtige opleving, een countertrendbeweging richting de SMA-lijn. Dat zou in het vat kunnen zitten. Alleen er moet wel maandag opnieuw een witte candle geplaatst worden. Dan is er bevestiging van bodemvorming en een voorzichtige opleving. En op de weekkaart, daar zien we dezelfde moeilijkheid in het bullend kamp. Moeite om boven de SMA-lijn te blijven. Hier wel ietsje meer steun vanuit de 15.000 passage tot ietsje lager. Daar liggen wel twee groene streepjes. En zolang die niet uitgenomen worden, houden de bulls een reële kans om terug te keren. En de uptrend toch weer nieuw leven in te blazen. De indicatoren spreken dat tegen, net als bij de AEX. Dus we moeten ook eventjes puur charttechnisch kijken. Volgende week, en dat geldt voor meerdere fondsen, een witte candle op de SMA-lijn, dat is wel degelijk een anticiperende koopkans. Volgende week gaan we kijken wat de spelers voor ons in petto hebben. Ik wens u een goed en plezierig weekend.